via BT Sport uitgenodigd om mee te doen aan een project voor gezondere kantine. En ik denk, nou, bij onze voetbalclub kunnen we dat ook wellicht gaan toepassen. Vooral voor de jeugd ook, om ze toch ook een andere gezondere keuze te geven dan het snoep en de patat en de frikandellen, bij wijze van spreken. Ja, ik vind het wel lekker. Ik hou van fruit. Druiven, knakworst, nog een keer druiven, aardbei en nog eens knakworst. Voor elk jeugdteam hebben wij een gratis fruitbox beschikbaar gesteld. Dus dan krijgen ze na de wedstrijd de tegenstander en het thuisteam krijgen dan een doosje met fruit. Langzaam maar zeker gaan we steeds meer wat producten toevoegen. We blijven natuurlijk mensen een keuze geven. En het is, ze bepalen zelf of ze daarin meegaan, ja of nee. Maar we bieden ze wel de mogelijkheid om iets gezonders te nemen.